अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिलाल अहमद तबसरा यूके के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं हॉलैंड हॉलीडेज़ पे गया हुआ हूँ और डॉल्फिनेरियम एक जगह है हॉलैंड में। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त एक पिकनिक स्पॉट है जिसमें आप डॉल्फिन्स के बारे में बहुत जान सकते हैं और डॉल्फिन्स के बहुत सारे शोज़ देख सकते हैं। डॉल्फिनेरियम के नाम से ये जगह है और यहाँ पर बच्चों के लिए मैनुअल झूले भी लगे हुए हैं और उसके अलावा जो यहाँ पे डॉल्फिन्स के बहुत सारे डिफरेंट शोज़ भी होते हैं। तो मैंने जो है दो शोज़ जो डॉल्फिन्स के देखे हैं बच्चों के साथ, और इन दोनों शोज़ को मैंने अपने कैमरे की नज़र से रिकॉर्ड भी किया है और आप इन दोनों शोज़ को अब आगे देख सकते हैं। एक शो जो है वो आउटडोर है और एक जो बड़ा शो मेन शो है वो इनका इंडोर होता है। तो आप पहले आउटडोर शो देखेंगे, इसमें उनकी ओरिजिनल जो आवाज़ है उसी से ही रिकॉर्डिंग है, गो कि वो हॉलैंड यानी कि डच ज़ुबान में है, लेकिन फिर भी इसमें ज़्यादातर ज़ुबान से ज़्यादा जो है डॉल्फिन्स को देखने का और उनकी जो हरकत व सकनात हैं और उनके जो एक्शंस हैं उनसे महसूस होने का मौका मिलता है। तो आप देखें और इन्जॉय करें, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर लें। थैंक यू। Mijn collega's zou ik aan jullie voorstellen. Bij de voorstel staat Jarno. En bij de achter staat Vanessa. En ook de walvissen zou ik aan jullie voorstellen. En ik begin bij Vanessa. Dit is onze grootste en zwaarste en enige mannelijke walvis, Nicolai. Nicolai is hier geboren en bij zijn geboorte woog hij 50 kilo. Maar inmiddels weegt hij ruim 1600 kilo. Bij Jarno zitten onze twee dames van de groep. De jongste kan je herkennen aan haar slagtanden, Olivia. Aan de andere kant zit onze oudste dame van de groep. Ze komt oorspronkelijk uit Zweden, Rosita. Walvissen hebben verschillende soorten kenmerken, waaronder hun vinnen. En ze hebben 2 voorvinnen en 2 achtervinnen. En met die voorvinnen kunnen ze op het land bewegen. En die achtervinnen gebruiken ze om in het water snelheden te kunnen maken van 25 km per uur. Een andere belangrijke kenmerk van onze walvissen, dat zijn hun snorharen. En zowel de mannetjes als vrouwtjes hebben snorharen. En die gebruiken ze om te vroeten op de bodem op zoek naar voedsel, zoals schelp- en schaaldieren. En samen met Rosita kunnen we eens laten zien hoe dat precies werkt. Zoals jullie misschien hebben gemerkt, kunnen ze ontzettend goed blazen. En die blazers hebben ze nodig om het zand weg te blazen. En vervolgens, als er schelpdieren onder liggen, kunnen ze met een sterke zuigkracht de schelpen opzuigen. En dit is mogelijk door de krachtige longinhoud van deze dieren.
Misschien is het ook opgevallen dat ze een best een groot lichaam hebben. En dat komt omdat ze een dikke speklaag hebben van 10 centimeter dik om zich warm te houden, omdat ze voorkomen in het koude poolgebied. Dagelijks staan onze verzorgers dag en dag klaar voor deze dieren en doen we regelmatig een gezondheidscheck-up. Daarbij hebben de dieren om plat op hun buik of rug te gaan liggen, zodat we goed het lichaam kunnen bekijken en aanraken. Daarnaast kunnen we ook nog in hun mond kijken. En we kunnen ook nog dagelijks hun tanden poetsen. We kunnen ook nog bloed prikken en dit bloed wordt geprikt in de achterste vinnen. En dat wordt opgestuurd naar het laboratorium en dan kunnen we van alles te weten komen over onze dieren. Zo zijn we erachter gekomen dat Rosita moeite heeft met vocht uit haar vissen te halen. En daarvoor krijgt ze net wat kannetjes water of blokjes gelatine. Walvissen zijn ook vocale dieren en maken verschillende soorten geluiden om op verre afstanden te kunnen communiceren. En we kunnen dat wel eens laten horen. Wow. Dat fluitgeluid wat u net bij Nicola hoorde, gebruikt hij in de paartijd om zijn dames te imponeren. Dus in de periode van december tot maart is hij dag en nacht aan het fluiten. En dit is op 5 kilometer afstand te horen buiten ons park. En daarom hebben we ook wel een bijzondere bijnaam gekregen, Bouwvakkers van de Zee. En hierbij zijn we alweer aan het einde gekomen van deze presentatie. Dus nog een heel groot applaus voor de walvissen en de verzorgers. Hebben jullie nog vragen? Blijf gerust nog even staan. En anders wensen wij nog een fijne dag hier op de Dolfinarij. En graag tot ziens. देखिए जल्दी करें वो लोग ले जल्दी जल्दी Welkom in Dolfijnenrijk. Voor we gaan beginnen, graag jullie aandacht voor het volgende. Welcome at Dolfijnenrijk. Before we start,
please pay attention to the following. Zouden jullie de trappen vrij willen houden en niet lopen tijdens de voorstelling? Keep the stairs free and don't walk during your performance. Jullie moeten geen afval op de tribune achterlaten, maar gooi het in de tafelstelling afgewakken. Mind booth items. If anything falls into the water, please report this immediately to one of our employees. Fotograferen en filmen is toegestaan, graag zonder flits. Don't use the flash during filming and photography. Thank you for your cooperation. Hartelijk dank voor jullie medewerking en heel veel plezier bij Oceanica. Lang geleden, heel lang geleden, leefde dit dier. Zoals je ziet lijkt hij een beetje op een wolf, maar het is de Pakicetus. Eerst leefde hij op het land, maar om meer eten te vinden moest hij op zoek in het water. En zo begon de lange geschiedenis van de dolfijn. Nu, ongeveer 50 miljoen jaar later, willen we jullie graag nog veel meer vertellen over deze dieren. Geniet daarom met ons mee van Oceanica.
Laten we eens onder water gaan kijken. Welke dieren zouden we nog meer tegenkomen? In de tropische zeeën vind je kleurrijke koraalriffen. Zoals je ziet kun je ook tuimelaardolfijnen tegenkomen op deze riffen. De tuimelaar is de meest bekende dolfijnensoort. Als je verder de zee ingaat, kom je nog veel meer dieren tegen. Dit is bijvoorbeeld een bruinvis. En het is één van de kleinste tandwalvissen die er zijn. De allergrootste dolfijn is deze, de orka. De orka is één van de natuurlijke vijanden van de tuimelaardolfijn. En de orka komt in alle zeeën en oceanen voor. Maar de orka is niet het grootste dier in de zee. Want de allergrootste is de blauwe vinvis met een lengte van soms wel meer dan 30 meter. Deze walvissen hebben dan wel een hele grote mond, maar ze eten alleen hele kleine kreefjes die ze met hun palijnen uit het water filteren. Laten we nu de dolfijn eens van dichterbij bekijken. Dolfijnen zijn zoogdieren. Net als mensen ademen ze met hun longen. De longen zijn verbonden met het blaasgat bovenop het hoofd. Je kunt dit blaasgat een beetje vergelijken met onze neus, maar dolfijnen kunnen niet ruiken. Net als leeuwen en tijgers zijn dolfijnen roofdieren. Door middel van sonar kunnen dolfijnen zelfs in het donker op hun prooi jagen. Niet door te kijken, maar door te luisteren. Dolfijnen sturen kleine klikgeluidjes uit vanuit hun voorhoofd. Als deze klikgeluidjes weerkaatsen tegen bijvoorbeeld een vis, dan vangen ze deze geluidjes met hun onderkaak weer op. Laten we de sonar eens demonstreren met een speciale blinddoek voor de dolfijn. Bij een dolfijn wordt de oersterke snuit gevormd door de onderkaak en bovenkaak samen. Zij gebruiken die sterke snuit om aanvallen van natuurlijke vijanden af te weren en het harde koraal om te vroeten. Dolfijnen gebruiken hun borstvinnen om mee te sturen. Net als hoe wij het stuur op onze fiets gebruiken. De rugvin zorgt ervoor dat ze stabiel kunnen zwemmen. Daardoor blijven ze mooi rechtop door het water voortbewegen. De sterke staartvin gebruiken ze als motor om hoog te springen en snel te zwemmen. Zo kunnen ze snelheden tot wel 40 km per uur behalen. Zullen we eens laten zien hoe krachtig hun staart is?
maken dolfijnen mooie sprongen. Zullen we eens kijken of we ze zien? Dolfijnen hebben ook vijanden, zoals de orka en de haai. Maar de allergrootste vijand is jammer genoeg de mens. Onze vervuiling is gevaarlijk voor vele dieren. En voor sommige dieren is het zelfs al te laat. De biodiversiteit vermindert. Dat betekent dat we diersoorten verliezen. Door de vervuiling veranderen onze oceanen in een plastic soep. Dieren die in het water leven, kunnen het plastic opeten of raken erin verstrikt. En dat is gevaarlijk. Dit kunnen we samen veranderen. Help jij ook mee?
OCM.